Kennismaking. Hallo, hoe gaat het? Met mij gaat het goed, dank je. Wat doe je nu? Ik spreek Nederlands met jou. Waar kom je vandaan? Ik kom uit Italië. Ben je gelukkig? Ja, ik ben gelukkig. Waar woon je nu? Ik woon nu in Nederland. Hoe lang woon je daar al? Ik woon al 2 jaar in Nederland. Leer je Nederlands? Ja, ik leer Nederlands. Spreek je ook andere talen? Ja, ik spreek Italiaans en Engels. Hoe lang leer je al Nederlands? Ik leer al 2 jaar Nederlands. Spreek je al Nederlands? Een beetje, maar het is nog moeilijk. Hoe oud ben je? Ik ben 27 jaar. Heb je gestudeerd? Ja, ik heb lang gestudeerd. Wat doe je voor werk? Ik werk als leidster. Verdien je veel geld? Ja, ik verdien genoeg geld. Vind je Nederlands leuk? Ja, maar de grammatica is moeilijk. In welke stad woon je? Ik woon in Amsterdam. Vind je Amsterdam leuk? Ja, de stad bevalt me erg. Woont je familie in Italië? Ja, mijn familie woont in Italië. In welke stad woont je familie? Mijn familie woont in Rome. Bezoek je je familie vaak? Ja, ik bezoek hen 3 keer per jaar. Heb je broers of zussen? Ja, ik heb een zus. Mag je je zus? Nee, mijn zus is raar. Hoe oud is je moeder? Mijn moeder is 75 jaar. Hoe heet je vader? Mijn vader heet Mark. Wat doet je moeder? Mijn moeder is verpleegster. Heb je hier vrienden? Ja, ik heb veel vrienden. Zijn je vrienden uit Nederland? Sommigen wel, anderen komen uit het buitenland. Zie je je vrienden vaak? Ja, meestal in het weekend. Wat doe je 's ochtends? Ik sta op, poets mijn tanden en douche. Wat eet je bij het ontbijt? Ik eet brood en fruit. Drink je koffie? Ja, ik drink elke ochtend koffie. Hoe ga je naar de taalschool? Ik ga met de fiets. Wat doe je na de les? Ik leer Nederlands of rust uit. Leer je elke dag Nederlands? Ja, ik leer bijna elke dag Nederlands. Is Nederlands moeilijk voor jou? Ja, vooral de grammaticirca. Voel je je hier thuis? Ja, ik ben hier blij. Mis je Italië soms? Ja, vooral mijn familie en het eten. Vind je het eten hier lekker? Nee, ik vind het eten hier niet lekker. Heb je een huisdier? Nee, ik heb helaas geen huisdier. Hou je van dieren? Ja, ik hou veel van dieren. Ga je vroeg slapen? Ja, ik val vroeg in slaap. Hoe is het weer vandaag? Het weer is koel, maar zonnig. Hou je van koud weer? Niet zo, ik hou van warm weer. Hou je van sneeuw? Ja, sneeuw vind ik mooi. Wat is je favoriete seizoen? Ik hou van de zomer. Wat doe je na een lange dag? Ik ontspan thuis. Hoe ontspan je? Ik luister muziek of lees. Lees je in het Nederlands? Soms, maar meestal in het Italiaans. Kook je graag? Ja, ik kook graag. Wat is je lievelingseten? Ik eet graag pasta. Kook je Italiaans eten? Ja, ik kook heel vaak. Kook je elke dag? Nee, ik kook niet elke dag. Eet je soms buiten? Ja, soms met vrienden. Ga je graag naar een café? Ja, heel graag. Drink je liever koffie of thee? Liever koffie. Hoe vind je het eten hier? Het is anders, maar goed. Is er iets dat je niet lekker vindt? Heel vet eten vind ik niet lekker. Mis je Italiaans eten? Ja, vooral verse gerechten. Koop je hier Italiaanse producten? Ja, soms in de supermarkt. Lievelingsdingen. Hoe voel je je nu? Ik voel me goed. Heb je vanavond plannen? Ja, ik ga met een vriendin uit. Waar ontmoeten jullie elkaar? We spreken af in een café vlakbij. Hoe ziet jouw ochtend meestal eruit?
Ik sta meestal om 6:30 op. Ben je actief in de ochtend of avond? Ik ben graag 's avonds actief. Drink je 's morgens iets warms? Ja, ik drink altijd koffie. Luister je 's morgens graag muziek? Ja, muziek helpt me wakker worden. Loop je liever of neem je de bus? Ik loop liever als ik tijd heb. Woon je graag in een grote stad? Ja, maar soms is het te druk. Heb je soms rust nodig? Ja, ik heb vaak rust nodig. Waar kun je goed ontspannen? Ik ontspan graag in mijn tuin. Ben je vaak in je tuin? Ja, altijd als ik tijd heb. Loop je graag alleen? Soms alleen, soms met vrienden. Praat je graag of luister je liever? Ik luister liever. Wat is je lievelingsplek in de stad? Een rustig café om de hoek? Drink je daar iets speciaals? Ja, ik drink graag bier. Lees je graag boeken? Ja, ik lees graag romans. Ben je liever alleen of met anderen? Ik ben liever alleen. Kook je in je vrije tijd? Ja, als ik tijd heb. Doe je graag aan sport? Niet veel, maar ik wandel. Wat maakt je gelukkig? Tijd met lieve mensen. Activiteiten. Wat doe jij het liefst in je vrije tijd? Ik wandel graag. Ben je vaak buiten? Ja, vooral in het weekend. Loop je graag door de stad? Ja, ik kijk graag naar nieuwe plekken. Wat zijn je hobby's? Ik maak graag foto's. Wat fotografeer je liever? Ik fotografeer graag mensen. Luister je in je vrije tijd graag muziek? Ja, ik luister elke dag naar muziek. Welke muziek vind je leuk? Ik houd van pop en rustige liedjes. Luister je ook naar Nederlandse muziek? Ja, ik leer met Nederlandse liedjes. Reis je graag naar andere landen? Ja, reizen vind ik erg leuk. Ben je al in andere landen geweest? Ja, ik ben in Frankrijk en Portugal geweest. Waar wil je nog graag naartoe reizen? Ik wil graag naar Italië. Reis je liever alleen of met anderen? Liever met vrienden of familie. Mis je je thuisland soms? Ja, af en toe. Wat mis je het meest? De zon en de zee. Voel je je hier soms alleen? Zelden, maar soms wel. Wat helpt je dan? Ik bel dan met mijn familie. Heb je vaak contact met hen? Ja, bijna elke dag. Hoe vind je je leven hier? Over het algemeen bevalt het me goed. Wat vind je leuk aan Nederland? Het is rustig en heel veilig. Vind je de Nederlandse cultuur leuk? Ja, ik vind haar interessant. Wat heeft je verrast? Ja, de stiptheid van de mensen. Ben je zelf op tijd? Ja, ik ben meestal op tijd. Wat doe je meestal 's avonds? Ik kook 's avonds graag. Kijk je 's avonds tv? Nee, ik lees liever een boek. Kijk je films of series? Ik kijk graag series. Zijn ze in het Nederlands? Soms, maar vaak in het Italiaans. Versta je Nederlands op tv goed? Nee, ik begrijp nog niet alles. Hoe voel je je nu? Ik ben een beetje moe. Ben je tevreden met je leven? Ja, ik ben tevreden. Dagelijkse routine. Hoe lang ben je 's ochtends in de badkamer? Ongeveer 30 minuten. Eet je 's middags warm of koud? Meestal eet ik warm. Kook je 's middags zelf? Nee, vaak eet ik iets snels. Drink je genoeg water op een dag? Ja, ik probeer veel te drinken. Schrijf je graag berichtjes? Ja, vooral met vrienden. Gebruik je je mobiel veel? Ja, ik zit vaak op mijn mobiel. Waarvoor gebruik je je mobiel het meest? Voor berichtjes en muziek. Maak je graag plannen of ben je liever spontaan? Ik plan graag een beetje. Hou je van lange gesprekken? Ja, met goede vrienden.
Luister je graag naar podcasts? Ja, soms om Nederlands te leren. Leer je liever alleen of met anderen? Ik leer liever alleen. Schrijf je nieuwe woorden op? Ja, in een klein schrift. Herhaal je vaak? Ja, dat helpt mij. Heb je een vaste dagplanning? Nee, ik heb geen vaste planning. Hou je van routines? Ja, ze geven mij zekerheid. Ga je liever alleen boodschappen doen? Ja, dat is rustiger. Hou je van kleine winkels? Ja, ik vind grote winkels niet fijn. Kijk je naar aanbiedingen? Ja, ik wil niet veel geld uitgeven. Luister je muziek tijdens het schoonmaken? Ja, dat maakt het leuker. Maak je regelmatig schoon? Ja, 1 keer per week. Open je 's ochtends graag het raam? Ja, frisse lucht is belangrijk. Vergeet je soms afspraken? Zelden, maar het gebeurt. Vraag je vaak na als je iets niet begrijpt? Ja, dat is belangrijk voor mij. Heb je geduld met jezelf? Ja, ik leer stap voor stap. Ben je blij met kleine successen? Ja, heel erg. Vergelijk je jezelf met anderen? Soms, maar niet te veel. Geloof je in jezelf? Ja, steeds meer. Gevoelens. Hoe voel je je vandaag? Vandaag voel ik me rustig. Ben je vaak vrolijk? Ja, meestal wel. Wat maakt je snel blij? Goede gesprekken en muziek. Is er iets dat je verdrietig maakt? Ja, als ik mijn familie mis. Huil je soms? Ja, maar niet vaak. Wat helpt je als je verdrietig bent? Wandelen of muziek luisteren. Voel je je soms gestrest? Ja, vooral voor toetsen. Wat doe je tegen stress? Ik adem rustig en neem pauzes. Ben je soms nerveus? Ja, voor belangrijke afspraken. Hoe merk je dat je nerveus bent? Mijn hart klopt sneller. Ben je soms bang? Ja, maar zelden. Waar ben je bang voor? Voor grote veranderingen. Voel je je vaak veilig? Ja, hier voel ik me veilig. Ben je trots op jezelf? Ja, op mijn vooruitgang. Word je blij van complimenten? Ja, heel blij. Erger je je wel eens? Ja, als iets niet lukt. Hoe reageer je als je boos bent? Ik word stil. Kun je je gevoelens goed tonen? Niet altijd. Praat je over je gevoelens? Ja, met vertrouwde mensen. Wie vertrouw je het meest? Mijn familie. Voel je je soms eenzaam? Zelden, maar soms wel. Wanneer voel je je het best? Thuis in de avond. Hou je van rustige momenten? Ja, heel veel. Wat stelt je gerust? Zachte muziek. Ben je geduldig? Ja, meestal. Vergeef je snel? Ja, ik probeer het. Denk je veel na? Ja, soms te veel. Ben je optimistisch? Ja, ik denk positief. Hoop je op de toekomst? Ja, zeker. Hoe wil je je in de toekomst voelen? Gelukkig en tevreden.